Kijk, dit is wat ik bedoel met rode mist situaties. Toen ik op missie ging in Afrika, was 3, 4, misschien wel een week dat we op missie waren. En ik kwam terug en dan kwamen ze met allerlei shit. Look, dit is gebeurd, dat heb je gedaan, dat heb je gedaan. Ik geloof er niks van, dat was ik niet. Nee, het was heel onduidelijk. Waarom niet? Maar onduidelijk? It's not there. Als jij dingen voor je voet geworpen krijgt waarvan jij denkt, huh, hoe dan? Dan is dat onduidelijk. Wat ik doe, het is heel lastig om uit te lezen, maar als ik het bij uitlees, dan is ik vooral, het is eigenlijk, help ik mensen die op straat leven, wenjen, die problemen hebben op verschillende gebieden en die er eigenlijk net meer uitkomen. Die het net lukt om zonder hulp van oren net iets om te doen. En die problemen kunnen op allerlei verschillende gebieden wezen. Het kan psychiatrische problemen wezen, of verslaving, of verstandelijke beperking, maar gewoon soms ik vastdoen in allerlei regels en protocollen en dingen en daar gewoon ja, op strut staan. En dan gewoon er net meer uitkomen. Chaos. Overal bij de meesten ben ik hier bij hinnen. En meestal kom je hier door gewoon een bakje koffie of tosti, maar ik kom te bruiken. Dus maar je legaal bruiken. Dus daarvoor communiceer ik. Dus kun je een postadres hebben en kun je dingen regelen, dus praktische zaken. Dus om het voor de meesten zo makkelijk mogelijk te maken, omdat ze al wat weerstand hebben in de hulpverlening vaart, komen wij daar bij de meesten binnen. Dat is fucking realiteit voor me. Dat weet ik. Ja. Het is realiteit voor me. Dus die komt er gewoon bij. Ja. Zo van nee, wacht even, we gaan die sanctie wel even uitvoeren. We gaan die sanctie uitvoeren? The fuck, jullie moeten mij helpen. Klopt? Is not good. Nee. Want dan maak ik een maatschappij die godverdomme keihard is. Ja. Hey, ik zit hier met meneer en dat gaat niet zo goed mee, dus ik wil eigenlijk een opname voor hem regelen. Dus ik bel hem te horen of er plek is. Ik bedoel, als het wel helpt, hij is nu in de sleep-in, dus niet op de afdeling, Nee. dus dat geeft ook wel een stukje rust. Ja. Ik denk dat dat ook goed is om hem gescheiden te houden. Ik laat je straks weer weten hoe het ervoor staat. Oké, joe. Ja. Die mocht er niet meer bij in, bij de fusies. Dus die staat op staan, die is niet bij de nachtopvang in Groningen aangekomen. De wijkagent, die tref ik regelmatig, stem ik wel mee oude, het is zwaar gemaakt. Dat maakt het vooral heel leuk, dat we met al die verschillende mensen kunnen samenwerken. Dat is gewoon een lastige populatie. Ja, waarbij het gewoon net altijd in het rijden lukt. En ik hou er wel van dat het dynamisch is, dat het gewoon juist net de hele dag op een kantoor is. Die aan de oren afspraak, keurig oer naar oer. Nee, gewoon lekker buiten, buiten. En ik weet nooit hoe mijn dag zal rennen. Het grappige is nog, ik spruts met een vriendin van mij van de basisschool en die zei, ja, maar dat is toch helemaal net zo'n zustertype. En die hier dus ik zoiets van, ja, maar nou, het typische beeld van zijn zuster in een wit uniform in het ziekenhuis. En zo'n type ben ik net, dat klopt. Oh, kijk. De koffieman. De koffieman. Ik ben naar Frankrijk gewandeld. Wij stem ik af van, ik geef wel Lender in gesprek of ik geef Mustafaan in gesprek. Maar ik kijk wel heftige dingen mooi maken. En ja, dat gebeurt. En ik kijk wel iets leuks van mij, maar het gebeurt. Wat is heftig? Ik ben gegijzeld en ik ben wel stalkt. Ik ben eigenlijk alleen maar sluind door een oud vrouwtje wat gewoon heel slecht uit narcose bij kwam. Dus dat heeft in het algemeen ziekenhuis ik. Dus dat ben heftig dingen. Maar ja, dan ben ik ook collega's die inderdaad wel zwinnen mooi maken hebben. Die wel een keer een tik kregen hebben of bedreigd met een wapen of iets dergelijks. Dus ja, helaas gebeurt dat. Er ben criminelen in deze wereld en er ben ik criminelen die op straat leven. Maar dan ben ik mensen die een plak moeten hebben wat we er niks mee doen, dan bloeien ze op straat rondzwerven. En hij stikt niks gewoon. Zie je? Ding dong! Eindelijk iemand die het begrijpt. Precies, mensen begrijpen het ook wel. En soms kom ik echt letterlijk in zo'n cirkeltje. Van opname heeft bepaalde diagnostiek nodig, maar we hebben opname nodig voor diagnostiek. En als ik hetzelfde rondje heel vaak aan en dan ben ik op een gegeven moment ook, dan denk ik wel, en nu dan? Dat is wel eens frustrerend. Als wij denken dat deze wereld netjes georganiseerd is en dat we dat allemaal netjes kunnen regelen, onder controle hebben. No. Ik ben al je paradijs volgens. Die leven een heel erg leven. Ik heb dan gewoon inderdaad zo'n heel saai, simpel leven in wezen. En dat hun verhaal niet ik hun zicht op de wereld die is gewoon heel anders die van mij.
Dat maakt het mooi. Zo zin in jou te knuffelen, Martje. Ik weet ook niet hoe dat komt.